Er is nog geen datum vastgesteld voor de Alphenmaretocht. Eerst wordt afwachten of er een Alphensterentocht komt. Want nevens oorspraak had hij altijd voorrang op een Alphenmaretocht. Mocht de tocht der tochten er voor eerst net komen, dan praat het Alphenmarebestuur vretemooi weer met je rayon hadden of ze haar een tocht snijden rieden kunnen. Maar eerst moet het ijs op de route wel goed wezen. Voor de totale lengte is de dikte nog net dik genoeg. En we kunnen dus nu net het besluit nemen dat de tocht teruggaan kan. In 1990 werd de Alphenmaretocht voor het laatst georganiseerd. Er is dan een knap vlecht op een kooi voor deelname. Momenteel, zoals u ziet, is het hier enorm druk. We hebben allemaal extra mensen aangetrokken om alle inschrijvingen die binnenstromen voor een mogelijke Elfmerenscheidstocht te verwerken. Dus wij doen er alles aan om iedereen die ingeschreven heeft zijn deelnemingskaart te doen toekomen. Al 10.000 mensen haar inschrijven om uit te dwaan aan een mogelijke Alphenmaretocht. Er kunnen maar 12.000 mensen meerijden.